En in Mungu werd vandaag voor het tweede achterin volgend jaar de Marowena Agri- en Foodbeurs gehouden. De organisatie lag in handen van Soil Masankondri in samenwerking met de districtscommissaris van Marowena. Diverse bedrijven uit Paramaribo, de lokale boeren en voedselproducenten uit Marowena hebben hun diensten en producten gepresenteerd. De beurs werd georganiseerd in het kader van Greenport Marowena, een concept ontwikkeld door Soil Masankondri in samenwerking met de Technische Universiteit Delft en de partners de Universiteit Antwerpen en de Adekes Universiteit van Suriname. Dit om de economische ontwikkeling van Marowena beter vorm te geven. De agro-economie, ecotourisme en de creatieve economie moeten de plaats gaan innemen van de mijnbouw-economie sinds het vertrek van de Suralco uit het district. De beurs diende ook als platform voor de uitwisseling van kennis over landbouw, toerisme en de creatieve sector en voor handel, zegt Dennis Tjunachoy, voorzitter van Soil Masankondri. We proberen mensen nogmaals te prikkelen en in die Greenport, dus onthoud een boom, een Greenport, nou een biggie project en in dat project heb je team project. We hebben dit team project naar een kassa bouw. Dat betekent sma moest leren praten op een benarde manier. Wij kan praten groente enzovoort. Maar aan ook groente wang, maar ook toe van je praten, van je oogsten, van je verpakking en van je kan zin in gooien. Hoe kan je het wegsturen? Hoe kan je geld meemaken? Soil is niet alleen bezig met landbouw, want in het geheel hebben we ook een andere categorie, dat is toerisme. We zien heel wat mogelijkheden voor toerisme in Suriname en dan, daarom willen we ook daarin activiteiten ontwikkelen. Naast toerisme heb je ook nog wat men noemt de aanpak van zaken die in het oog springen, dus kunst, cultuur. Aldus Dennis Tjunachoy, voorzitter van Soil Masankondri. In Mungo werd vandaag voor de tweede keer de Marowena Agri- en Foodbeurs gehouden. De organisatie lag in handen van Soil Masankondri in samenwerking met de districtscommissaris van Marowena.